raar. Heel raar. Het is natuurlijk gewoon de tuin van het oude kasteel hier. Dus ja, ik vind dat niet weg mag gaan. Breda Nu. Je weet het meteen. Er gaan geruchten dat de gemeente Breda van plan is een deel van het Valkenberg te reserveren voor nieuwbouwwoningen. Dat komt omdat er te weinig ruimte is. Wat vindt de Bredanaar hiervan? Een heel slecht plan. Sla nergens op. Vindt u dan niet dat het beter buiten het centrum gebouwd kan worden? Nou, het mag wel binnen het centrum gebouwd worden, maar niet in een park. Dat is zonde. Zeker zonde is dat. Een park, kijk, als mensen in de stad wonen, dan willen ze toch op een gegeven moment naar een park toe om toch wat rust te vinden en te wandelen. Met de kinderen, de dieren, de hond of zo. Hè? Ja. Dus, het lijkt mij. Ik denk dat het wel jammer is. Het park moet zoveel mogelijk behouden blijven. Dus er is ergens een andere plek waar je wel nieuwbouw kunt plegen. Misschien wel niet in het centrum, maar net buiten het centrum. Ik kom zelf uit Tilburg, ik kijk maar naar de Reeshof. Er is genoeg ruimte om daar te bouwen en nog steeds zelfs. Nou, dat lijkt mij een heel slecht idee. Het park wordt voor zoveel andere recreatieve gelegenheden gebruikt, dus dat moet zo blijven. Raar. Heel raar. Het is natuurlijk gewoon de tuin van het oude kasteel hier, dus ja, ik vind dat niet weg mag gaan. Een zonde. Ja, een prachtig park, daar moet je niet aankomen. Vindt u dan niet dat er beter buiten het centrum gebouwd kan worden? Ja, lijkt me wel. Ja. Ik weet niet precies waar er nog plek is, maar niet in het Valkenberg. Vind ik wel zonde. Ja, omdat ik denk dat een park wel heel belangrijk is. Er komen mensen samen en dat is wel zonde als je daar een huis gaat bouwen eigenlijk. Nee, niet leuk. Nee, het Valkenberg moet het park blijven. En nou, ik kom niet uit Breda, maar ik vind het wel belangrijk dat in een stad ook een groen voorziening aanwezig blijft. Dus dat als je daar een stadspark voor op wil offeren, wellicht dat er aan de buitenkant van Breda meer mogelijkheden zijn. Maar daar ken ik Breda niet goed genoeg voor. Maar ik zou het wel zonde vinden om een park daarvoor op te offeren. Van het park? Ja. Nou, belachelijk. Ja, wat moet ik daarvan zeggen? Ik heb het niet gehoord, maar ik zou het belachelijk vinden. Waarom vind je dat er meer natuur moet komen? Omdat er al zoveel wordt volgebouwd. Dus ik vind dat er wel wat meer groen moet blijven in Breda. En verder is het prachtig om zoveel mogelijk groen in de stad te hebben. En ik vind dat de gemeente Breda daar heel goed mee bezig is geweest altijd. En als je dat nu opeens gaat verpesten, dan is alles voor niks geweest. 1 april. Breda Nu. Je weet het meteen.